Tros tot 6, de middagshow. Hij werd geboren uit een gezin van 5 kinderen als vierde. Dus dan is het de één na laatste, zeg maar. Hè? In 1980 werd hij lid van de SP. Hij is lijsttrekker geweest. We kennen hem natuurlijk als fractievoorzitter. Hij is leraar geweest op een school. Een aantal scholen zelfs in Boxmeer, waar hij ook wethouder van Financiën is geworden. En op 16 maart jongstleden werd hij door gouverneur Theo Bovens benoemd tot waarnemend burgemeester van Heerlen. Ik ga praten met Emiel Roemer. Welkom. Dankjewel. Mocht ik tutoyeren? Ja hoor. Nou, dat vraag ik toch altijd eventjes. Ja, prima. Netjes aan het begin. Emiel Roemer, ja, welkom in Limburg. Maar zo'n grote afstand is het niet, hè? Naar Limburg toe sowieso niet. Waar ik woon is het ongeveer op loopafstand. Maar dan moet ik wel even de Maas oversteken. Ik woon in Sambeek en dat is bij de Stuw. De sluizen van Sambeek. En aan de overkant van de Maas is het al Limburg. Maar het is wel Noord-Limburg. Dus als ik naar Heerlen rijd, wat ik elke dag doe, dan is dat iets meer dan een uur rijden. Ja, en dat ook weer terug. Dus dat is toch wel aardig wat reistijd wat je kwijt bent dan elke dag. Ja, maar goed, als je het werk in Den Haag gewend bent en als fractievoorzitter, dan reis je het hele land door. Want je wilt de mensen vertegenwoordigen van Limburg tot Groningen en van Den Helder tot in Zeeland. Dus dan is het reizen is je wel gewoon. Op 13 december vorig jaar, 2017, kwam ineens dat bericht. Met onmiddellijke ingang stop ik als fractievoorzitter en word ik opgevolgd door Lilian Marijnissen. Lilian doet het volgens mij heel erg goed. Ja. Mag ik vragen waarom? Nou ja, op enig moment, kijk, je zit 11 jaar in de landelijke politiek. Waarvan 8 jaar als fractievoorzitter en als lijsttrekker. En je hebt zo 3 landelijke verkiezingen meegemaakt. En 3 keer ben je eigenlijk heel stabiel gebleven. 15, 14. Dus je bent heel erg stabiel. En in de zomer heb ik mezelf afgevraagd van, ga ik nog een 4e keer de kaart trekken bij verkiezingen? En is het dan aannemelijk dat ik dan een hele ruime, grotere fractie achter mij zou kunnen krijgen na verkiezingen? Of is het misschien nu de tijd rijp om een stokje over te geven aan de nieuwe generatie? Ik heb heel veel mensen de afgelopen jaren opgeleid, jongeren opgeleid. Nou, je ziet ze of allemaal Kamerlid zijn geworden. Ron Meijer hier uit Heerlen, die is zelfs voorzitter geworden. Ja. Heel wat mensen zijn ergens wethouder geworden. En op enig moment dacht ik van, nou, volgens mij word ik niet de volgende lijsttrekker. Dus is dit misschien wel een keer het moment om een stokje over te dragen. En dan kun je dan zeggen van, nou, ik doe het aan het eind van de periode of ik doe het meteen. Maar heel eerlijk gezegd, als je al zo bezig bent met het opvolgen, ben je al bijna weg. En dat kan eigenlijk helemaal niet in zo'n functie als fractievoorzitter in de Tweede Kamer. Dus ik heb toen besloten van, nou, er komt een nieuw kabinet. Helaas zit de SP daar niet in. En op het moment dat het debat over de regeringsverklaring is geweest, dan is het een mooi moment om een stokje over te dragen. Ja, op een mooie manier gedaan, maar dan ineens zit je thuis. En dan? Ja, half december heb ik dat aangekondigd. En half januari stopte ik ook als Kamerlid. En ik merkte wel dat iedereen zei van, joh, je moet gaan ontstressen en je krijgt een zwart gat en je moet maar een half jaar rekening mee houden en dat wordt moeilijk. Ik denk, nou ja, ik weet niet wat me allemaal gaat overkomen, maar laat maar komen. Laat maar komen, dacht ik. En na 2-3 weken dacht ik van, ja, ik weet niet waar de rest het half jaar voor nodig heeft. Maar bij mij jeukt het weer aan alle kanten. Ik wil me dienstbaar maken. Ik wil toch weer aan de slag. En ik ben toch vrij snel weer begonnen met, zoals dat dan zo mooi heet, netwerkgesprekken. Om te kijken wat ik nou eigenlijk echt leuk vind. Dus ik ben op gesprek gegaan bij zorginstellingen, onderwijsinstellingen. Maar ook bij de commissarissen van de Koning in Brabant en Gelderland. En ook bij de gouverneur in Limburg. Ook zij hebben namelijk heel veel kennis van waar bestuurders gevraagd worden, bij wat voor organisaties wellicht. En ja, ik wilde met hun zo sparren van wat zou bij mij passen en wat zou ik leuk vinden. En zo kwam ik ook bij Theo Bovens en die zei, is goed dat je komt, want ik heb wat voor je. Ik heb wat voor je. En die zei van, zou je niet geen waarnemend burgemeester willen worden in Heerlen? Nou, daar heb ik toen ongeveer 1,5 seconde over nagedacht en meteen ja gezegd. Zo'n mooie kans laat ik toch niet liggen. En zo ben je het, hè? Nu al een week of 6. Ja. De aanleiding is natuurlijk, we moeten het toch even kort aanstippen. De aanleiding is natuurlijk niet zo fijn. Vanaf deze plek nog een keer, we hebben het al vaak gedaan. Maar Ralf en zijn hele gezin natuurlijk, toi en heel veel sterkte. Ja, de aanleiding is buitengewoon triest. Het gun je helemaal niemand. En ik hoop met jou oprecht dat het heel snel beter gaat. En ook van mijn kant uit blijf ik inderdaad ook steeds tegen hem zeggen, toi. Ja, mooi is dat eigenlijk. Hè? Daar zijn we mensen voor. En Emiel Roemer ken ik niet persoonlijk. Wel vaak op tv gehoord, radio gehoord. Maar ik heb nu al in de gaten, we zitten nog in 3 minuten met elkaar te praten,
dat je echt een enorm mensenmens bent. Nou ja, ik denk als politicus zou je dat volgens mij ook moeten zijn. Want ik ben altijd volksvertegenwoordiger geweest. En dat betekent dat je dus beslissingen neemt voor en met mensen. Ja, en wat is dan beter dan dat je ook heel veel onder de mensen bent en met mensen spreekt. Dan is het de enige manier om daadwerkelijk te weten wat er leeft en wat mensen eigenlijk allemaal overkomt, wat er in Den Haag of op lokaal niveau allemaal besloten wordt. Ja, en ik vind het prachtig om met mensen daarover te spreken. En ik denk ook als oud docent ben je ook alleen maar met mensen bezig. Ja, dus het is het aard van het beestje. Ja, nou, dat moet ook vooral zo blijven. Het is alleen maar mooi. De eerste SP-burgemeester van Nederland is ook wel even uniek te noemen. Want als burgemeester sta je natuurlijk boven de politieke partijen. Maar u kan me niet wijsmaken dat het u niet goed doet dat in de plek Heerlen, waar u op dit moment waarnemend burgemeester bent, dat het zo goed gaat met de SP. En natuurlijk ben ik ook wat dat betreft maar een gewoon mens. Dus zeker. Maar het is een andere functie. Je bent als burgemeester ben je inderdaad de burgervader van alle inwoners van Heerlen. En in de gemeenteraad ben je inderdaad de burgemeester van alle 37 raadsleden. Ja. En dan is het ook inderdaad zo dat je je ook zo dient op te stellen dat ze alle 37 even lief zijn. En dat gaat me volgens mij prima af. Je kunt een verbindend persoon zijn tussen partijen. Je kunt een verbindend persoon zijn in de samenleving, tussen de gemeentes en de regio. En ik denk dat daar mijn kracht ligt om zoveel mogelijk mensen bij elkaar te krijgen, om het voor de stad Heerlen, maar vooral ook voor de regio, om het daar beter te krijgen. Ja, want u bent burgemeester van Heerlen, waarnemend burgemeester, maar natuurlijk ook dan waarnemend voorzitter van Parkstad Limburg. Nou ja, je bent in Parkstad natuurlijk met 8 gemeentes sowieso vaak aan het overleggen, omdat je natuurlijk gezamenlijk een heleboel wil doen. Daarnaast heb je natuurlijk dat je in Zuid-Limburg met een aantal stedelijke gebieden meer de samenwerking zoekt. Sittard-Geleen en Maastricht. Dat je dat met de provincie doet. Voor de regio is het ook van groot belang dat we over de grenzen kijken. Hè, dus met Luik en met Hasselt en met Aken met name. En ik denk dat dat ook heel verstandig is. Iedere plek is te klein om in je eentje op te trekken. En daarom is het heel goed dat de samenwerking in de regio dat goed gaat. En ik vind het mooi dat ik daar mijn steentje aan kan bijdragen. Ja, docent geweest, wethouder in Boxmeer. En dan op een gegeven moment, mag ik toch wel zeggen, landelijk bezit. En dan nu toch weer, terug. Maar in ieder geval anders, nu als burgemeester. Wel een geweldig netwerk opgebouwd natuurlijk. Hoe is dat nu om dit weer een stuk kleiner te doen dan landelijk? Ja, het is kleiner. Ik wil niet zeggen dat het kleiner is. Want je bent eigenlijk altijd met voorbeelden en met problemen van mensen bezig om die opgelost te krijgen. Mm-hmm. En ook bij landelijke wetgeving laat je toch ook altijd weer bijpraten door ervaringen van mensen op de werkvloer of door mensen in de wijk. En zo probeer je verbeteringen op landelijk niveau door de Tweede Kamer heen te krijgen op basis van je ervaringen die je aan een deur, bij een bedrijf, in een ziekenhuis, op een school hebt opgedaan. Ja. In wezen doe je het lokaal niet anders. Misschien sta je daar zelfs wel nog dichter bij de mensen in de wijken. En kun je misschien op een lokaal niveau nog meer voor de lokale mensen betekenen. En dat is wel heel leuk. Met Koningsdag ben ik 7 wijken in Heerlen langs gegaan waar overal iets georganiseerd werd in het kader van Koningsdag. En het is hartstikke leuk als mensen dan vertellen over een wijk en wat er mooi aan is. En ook wat er eventueel nog aan zou kunnen worden verbeterd. En dat vind ik heel leuk om die rondgang te maken. Om zo te zien hoe de stad eigenlijk in elkaar zit. Echt naar de mensen toe. En dat is natuurlijk fantastisch. Een bekend gezicht. Dus ook een uithangbord. Landelijk uithangbord noem ik het dan maar even. Onsympathiek, maar je begrijpt ook het bedoel. Ja. Ja, maar wel nu is dat wel mooi voor Parkstad. Want ik wil niet zeggen alle deuren gaan open. Maar we hadden het al even over dat netwerk. Ik zou het telefoontje van u wel eens willen zien. Nou ja, dat is absoluut waar. Ik heb natuurlijk in 11 jaar Den Haag met ongelooflijk veel mensen te maken gehad. Die je allemaal kent en die mij allemaal kennen. En waarvan het heel gemakkelijk is als het echt nodig is om er even contact mee op te nemen. Als het gaat om zaken op sociale zaken of op het gebied van samenwerking in de regio, op het gebied in het onderwijs. Als je dan hele korte lijntjes hebt met de ministeries of met de minister of met Kamerleden, dan kan dat heel erg handig zijn. En aan de andere kant is het ook handig dat die mensen daar ook gewoon op voorhand weten wie de burgemeester van Heerlen is, omdat ze mij allemaal kennen. Ja.
Nou ja, laat ik daar maar mooi gebruik van maken. Want dat kan soms heel goed van pas komen. Fantastisch is dat. Koningsdag, u vertelde het al net, hè, op diverse plekken geweest in Heerlen. Maar de dag ervoor toch ook even. Want als je dan burgemeester bent, mag je natuurlijk ook heel veel mooie dingen doen. De lintjesregen was in Heerlen. Ja. Hoe was dat? Heel bijzonder. Het is altijd mooi om mensen te verrassen. De ene was meer verrast dan de ander. Sommigen die voelden het op enig moment wel aankomen. Van ik word met een of ander smoesje naar kasteel Hoensbroek gelokt. Nou, dat is echt niet om daar de deur te schilderen. Dus die hadden al zoiets van, het zou wel eens kunnen zijn. Maar sommigen die dachten echt dat het om iemand anders ging. En die zaten daar netjes aan een tafel. En die hoorden ineens hun naam. En die konden naar boven komen. En ja, dat zijn de mooie momenten. Als je dan die ogen ziet. En die verbazing ziet. En die waardering ziet. Dat is hartstikke mooi, maar laat ik het vooropstellen. Het is vooral omdat ze het verdiend hebben. Het zijn allemaal mensen die ongelooflijk veel gedaan hebben voor de samenleving in Heerlen. Voor verenigingswerk, in het kader van mantelzorg, in het kader van iets voor een ander over hebben. En dat niet voor korte tijd, maar vaak al voor hele langere tijd. En vaak ook nog voor meerdere verenigingen. Ja, dat is toch een kurk waar de samenleving op drijft. Op zoveel prachtige vrijwilligers. Ja. En zomaar ja gezegd. Theo Bovens zegt, ik heb wat leuks voor je. Burgemeester van Heerlen voor een tijdje. Nou, doe maar. En dan, want dan gaan de radertjes draaien natuurlijk. Dan moet er iets gaan gebeuren. En u wist natuurlijk ook niet, want wethouder geweest. Wel dicht bij een burgemeester gestaan. Maar dan word je ineens burgemeester. En dat is dan toch weer even iets nieuws, denk ik. Ja, natuurlijk is dat anders. Je kent het natuurlijk wel vanuit je wethouderschap en raadslidmaatschap, dat ik er ook meer jaren ervaring mee heb. Burgemeester zijn is dan natuurlijk nog net even wat anders. Maar je hebt in je periode dat je in Den Haag zat ook met veel burgemeesters gesproken. Ja, dat wel, ja. Dus het is niet allemaal wereldvreemd. En ik denk dat het juist heel erg mooi is dat je nu in deze rol boven partijen kunt staan. En ook voor heel veel mensen wat kunt betekenen door, al is het alleen al een luisterend oor, of mensen bij elkaar aan tafel te krijgen. En dat is toch wel heel erg dankbaar. Dus het is niet zo gek dat ik er maar 1,5 seconde over hoefde na te denken. Ja, fantastisch. Ja goed, vooral hopen we natuurlijk heel snel dat het beter gaat. Maar voor u hoop ik dat dit nog even kan duren. Want hij heeft er zin in, jongens. Hij heeft er zin in. Nou ja, kijk, ik heb wel zoiets van, dat heb ik ook tegen de gouverneur gezegd. Ik ga niet ergens heen om mijn stoel warm te houden. Dus vooral de grote uitdagingen die er liggen, leg die maar op mijn bordje. En ik ga er wel mee aan de slag. En dan kan ik in die periode dat ik er zit, kan ik ook echt iets in gang zetten of echt iets betekenen voor de stad en voor de regio. En dat begint met name dan met heel veel mensen te leren kennen, stukken lezen. Ik zal je nou niet vermoeien met al te lastige vragen, maar dat mag, kom maar. Is er iets waarvan je nu zegt van, nou jongens, daar ben ik op dit moment druk mee, daar ga ik me morgen of volgende week in vastbijten? Een dossier bijvoorbeeld? Nou, er zijn natuurlijk een aantal zaken die zijn blijven liggen. Onder andere de hele reorganisatie van het gemeentelijk apparaat. Dat is blijven liggen in afwachting of er een herindeling zou komen. We weten allemaal dat die herindeling niet door is gegaan. Nee. Dus ja, dan is het ook van groot belang om die reorganisatie dan maar nu snel in gang te gaan zetten. Om te zorgen dat de professionaliteit van de organisatie nog verder verbeterd wordt. Nou ja, ik heb personeel en organisatie in mijn portefeuille zitten. Dus ik denk van, nou ben ik er. Dus laat ik ook maar meteen aan de slag gaan. En zorgen dat we ook meteen flinke stappen gaan maken. En een tweede, die heb je al een keer aangekondigd straks. Is dat het grote belang van een goede samenwerking in de regio. En op sommige momenten is dat altijd is het goed gegaan. Maar op sommige momenten was er ook wel wat vrevel tussen gemeenten onderling. Van wie moet nou precies wat doen. En is het allemaal wel in evenwicht of in balans. En daar kun je denk ik ook een hele belangrijke rol spelen. Om te zorgen dat die samenwerking hier in de regio nog verder verbetert. Want je zult echt samen op moeten trekken om een vuist te kunnen maken. Om bedrijven naar de regio te krijgen. Om geld uit Den Haag naar de regio te krijgen. Om echt in beeld te zijn. Maar ook om innovatieve jongelui in de regio te krijgen. Die hier ook willen gaan werken, willen gaan investeren. Nou, dat kun je niet alleen, dat zul je echt samen moeten doen. Mijn eerste indruk van Emiel Roemer is een mooi mens. Maar tot slot wil ik nog even vragen. Landelijke politiek, op een gegeven moment stop. Nu burgemeester van Heerlen. Hoe kijkt u nu eigenlijk naar de landelijke politiek? Want vorige week bijvoorbeeld dat dividendverhaal. Ja. Moest Mark Rutte opstappen. Gelukkig is dat allemaal goed afgelopen. Maar hoe kijkt u daar nu naar? Want u staat dan eigenlijk nu in de zijlijn. Ik heb dat stiekem toch gevolgd. Het bloed kruipt toch waar het niet gaan kan. Wetende
dat eerdere debat... kijk, in november is er over datzelfde onderwerp al een groot debat geweest. En die heb ik toen nog gedaan. Dus ik heb natuurlijk met bovengemiddelde belangstelling naar dat debat gekeken. Ja. Maar heel eerlijk gezegd, het is geen reclame voor de politiek. Ik denk dat er heel veel mensen daarna gekeken hebben... wat gebeurt hier allemaal? Memo's die wel bestonden, niet bestonden... ontkend werden, gelogen werd. De ene zegt van het is geen liegen, maar het is gewoon niet de waarheid. Ja, wat is dan het verschil? En een ander die valt daar weer over. En dan zien ze een debat met een heleboel gekissebis daarover. Terwijl heel veel mensen denken van... maar wat doe je nou om de echte problemen op te lossen? Het is een hele lastige... Ik weet dat in mijn tijd ook. Ik deed er ook gewoon aan mee. Want ja, zo'n debat laat je niet lopen... Dus ook ik deed daar aan mee. Dus je moet wel, denk ik, of niet? Je moet wel, maar dit soort dingen is gewoon geen reclame voor de politiek. En of je nou in de regering zit of in de oppositie zit... ik denk dat ze er allemaal evenveel last van hebben. En dat mensen liever zien dat er een goed debat is over... hoe gaan we nou bijvoorbeeld om met de drugscriminaliteit... waar heel Zuid-Nederland mee te maken heeft. Wat gaan we nu doen om de politiemacht op sterkte te krijgen? Wat gaan we doen om armoede in Nederland eens aan te gaan pakken? Hoe krijg je het voor jonge innovatieve ondernemers gunstiger om een bedrijf te starten? Dat soort onderwerpen zijn voor heel veel mensen veel belangrijker dan gekissebis over memootjes. Ik zeg het nog één keer bij, het is geen verwijt nu aan anderen, want ik heb er in mijn tijd ook gewoon aan meegedaan, omdat je gewoon eigenlijk niet anders kan. En het zou toch eens goed zijn als dat in de toekomst meer aandacht komt voor de vele mooie inhoudelijke debatten die zeker ook in Den Haag plaatsvinden. Emiel Roemer, ik wens je een hele mooie tijd in Parkstad Limburg. Dankjewel voor dit gesprek. Heel graag gedaan, dankjewel.